Er is weer varkensvlees dat smaak heeft. Dat vlees komt van de Lievarvarkens. De oorsprong van Lievar ligt op Abdij Lielbos in het Limburgse Echt. Daar kunnen de varkens naar hartelust in de kloostertuinen vroeten en rollen in de modder. Op de abdij worden de varkens met liefde verzorgd door de monniken. De maaltijd van deze bijzondere varkens bestaat uit vers geteelde Limburgse granen. En dat proef je. De vraag naar Lievarvlees is de laatste jaren sterk toegenomen. Daarom worden de varkens ook op andere Limburgse boerderijen op dezelfde diervriendelijke wijze verzorgd. Het Lievarvlees onderscheidt zich ook qua smaak van andere soorten varkensvlees. Het vlees is rijper en doorregen met vet. Juist dit randje vet geeft het Lievarvlees een aangename en natuurlijke smaak. Bovendien kent het bij de bereiding nauwelijks gewichtsverlies, waardoor het vlees mals en sappig blijft. Lievar heeft haar eigen uitsnijderij waar vakmensen met zorg en aandacht het vlees verwerken. De luxe delen van het varken worden gebrandmerkt om de herkenbaarheid van het vlees te waarborgen. Het Lievar-etiket en het Lievar-logo maken de verpakking uniek en herkenbaar. Intussen is de Nederlandse gastronomie helemaal overtuigd van dit fijne, smaakvolle vlees met zijn lekkere speklaagje. Lievar heeft bij menig Nederlands en Belgisch toprestaurant een vaste plaats op de menukaart. De combinatie van dit bontgekleurde varken, de voeding van Limburgse granen en het scharrelen in de buitenlucht maakt Lievarvlees bijzonder en exclusief. Lievarvlees is diervriendelijk, ambachtelijk en eerlijk.